De zoektocht door wandelaars naar een mogelijke links rond het Rijswijkse bos heeft zaterdagavond niets opgeleverd. Eerder zocht de politie tevergeefs naar het roofdier. Een vrouw vertelt dat ze met haar hondje bijna is aangevallen door het dier. Ik zag een beest aankomen sluipen met grote puntige oren. In de Haagse Puccinistraat zijn zaterdagavond in een portiekwoning twee mensen onwel geworden door een koolmonoxidevergiftiging. Dat meldt Regio 15. Beide slachtoffers zijn naar het ziekenhuis gebracht. Het is onduidelijk hoe het met de slachtoffers gaat. De bekende musicalster René van Kooten uit Zoetermeer heeft zaterdag een muzieknummer opgenomen voor de actie Samen voor de Voedselbank van Omroep West. Met deze actie zamelen alle regionale omroepen in aanloop naar kerst voedsel in voor de hulporganisatie.